Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het nieuws van vandaag, zaterdag 13 maart. Nog 3 weken en dan gaat de Westkade in Sas van Gent weer open voor verkeer. De kade is sinds januari 2019 dicht, omdat hij op instorten stond. De laatste werkzaamheden gingen deze week van start. We zijn vanaf februari gestart met het wegenbouwdeel. En hebben we eerst alle voorzieningen gemaakt, zoals de geleiderrails en de banden, alles voorbereid voor het asfalteren. Nou, dat asfalteren zijn we nu mee bezig, dat is deze week afgerond. En dan nog een paar laatste delen en dan kan de Westkade weer open. Dat is nog deze maand, dus sowieso voor 1 april. Maar ik ben nog afhankelijk van een aantal leveringen van bijvoorbeeld voorzieningen. Dus echt een concrete datum, daar houd ik me nog even van. De opening is letterlijk het weghalen van de hekken en dan kan de eerste auto er weer over. Edwald Segers, directeur van het kunstmestbedrijf Roger en mede verantwoordelijk voor de Westkade, is blij dat de kade bijna open kan. Het zware verkeer dat bij het bedrijf af en aanrijdt moet voor de nieuwe kade geen probleem meer zijn. De constructie is zodanig dat het die mate van vervoer aan kan. Los daarvan gaan we binnenkort, als de Sassenpoort gerealiseerd wordt, ook een extra inrit creëren. Waardoor het vrachtverkeer parallel aan de Westkade kan opstellen, zodat ook eventuele overlast van het vrachtverkeer, stilstaand verkeer op de weg, daarmee wordt opgeheven. Vanwege corona is de stro op Schouwen-Duiveland afgelast. Om de traditie een klein beetje in ere te houden, hebben de strocomité's van de 6 verschillende dorpen die normaal gesproken meedoen, besloten om toch een tocht te maken. Zonder uitbundig versierde paarden en drukte langs de kant. Nou, we hebben natuurlijk totaal geen rugbaarheid aangegeven. Maar wat we wel heel leuk vinden is de duimpjes onderweg van mensen in auto's. De positieve reacties. En als dat in de weegschaal 80 ligt en de andere 20, dan hebben wij het gewoon goed gedaan. We genieten ervan. Nou, dit is hartstikke veilig, want je ziet als je op een paard zit, kun je niet in de buurt bijna komen van andere mensen. Dus dat betekent dat je toch altijd zeker anderhalve meter van elkaar zit. De normale stro heb je hele sfeer eromheen en dat is nu natuurlijk niet. Het is meer een, de trieste stroll ever natuurlijk. En gewoon een gezellig bijeenkomen van alle strolriers bij elkaar eigenlijk uit alle dorpen. Dus het is echt een super mooi initiatief, vind ik. Komende week begint het broedseizoen voor veel dieren in de Zeeuwse natuurgebieden. De natuurorganisaties maken zich zorgen nu het door corona veel drukker is. En vragen aandacht voor de maatregelen zoals het afsluiten van de meeuwenduinen op Schouwen-Duiveland. En omdat dit hele kwetsbare natuur is met hele kwetsbare dieren, willen we niet dat hier nog mensen lopen. Elk broedseizoen is een hele kritieke periode voor die dieren. Maar zeker met deze aantallen mensen die nu in onze terreinen komen, maken we daar grote zorgen over. Ze zijn welkom, ze zijn hartelijk welkom zelfs. We vinden het fantastisch dat er zoveel mensen komen genieten hier. Maar ze moeten zich wel aan de regels houden. Dat houdt dus in dat waar het gebied open is, op de paden blijven, honden aan de lijn, afval meenemen en de dieren niet voeren. Vanwege de drukte is er extra toezicht. Onze BOA gaat veel meer controleren en die gaat een gesprek aan en afhankelijk van krijgt hij een boete. Hoe hoog? Dat is €90 en er komt nog administratiekosten bij. Het broedseizoen duurt tot half juli. Zo'n 50 vrienden en oud-collega's van de ernstig zieke sportverslaggever Joop van der Laan uit Oosterland stapten vanmorgen op de fiets om hem een laatste hart onder de riem te steken. Van der Laan heeft kanker en is ongeneeslijk ziek. Een bijzondere tocht, denk ik, voor een bijzonder mens. Want het is best een heel mooi... ik vind Joop een heel mooi mens, dus ik vind het leuk dat dit opgezet wordt. En ik zie het ook meer als een eerbetoon aan Joop. Het is ook een beetje afscheid nemen van Joop. Maar ik zie het vooral als een eerbetoon voor alles wat hij voor de Zeeuwse heeft gedaan. Veel mensen op Schouwen-Duiveland, maar ook daarbuiten, kennen Van der Laan als sportverslaggever van Omroep Zeeland. Daarnaast schrijft hij columns en verhalen en was hij betrokken bij de organisatie van wielerwedstrijden en het sportgala in Zierikzee. De 66-jarige Van der Laan was blij met alle aandacht en genoot er zichtbaar van. Het past echt in het plaatje van de laatste weken. Dat ik zoveel steun heb gekregen. Zoveel post, zoveel bloemen, zoveel appjes, gesproken berichten. Ja, het is geweldig. Dankjewel. Arjan van Bremen uit Overzande is al druk bezig om zijn club weer klaar te maken voor een zaterdag vol voetbal.
De vrijwilliger van DWO 15 is een echt voetbaldier en heeft het niet makkelijk in de coronatijd. Heel saai vind ik zelf. Want ja, het liefst ben ik altijd op het veld bezig altijd. Je kan het niet loslaten? Nee, ik kan het niet loslaten. Dus. Met de jeugd mocht Van Bremen nog aan de slag. Als trainer van het onder 15 elftal kwam hij toch nog op de club die hij zo lief heeft. Het meeste mis ik de belevigheid met de club en met de mensen. Ja, dat is toch voor mij onder de mensen te komen toch belangrijk. Ja, je mist het gewoon. Het is niet leuk corona. Nu er ook door de senioren weer deels getraind mag worden, lijkt het einde van de coronastop in zicht. Van Bremen kan niet wachten. Het liefste vandaag al, maar dat kan, ja. Het liefste deze maand eigenlijk. Ik heb er wel zin in. Dus ik zie het er al, ik zit het al voor met die wedstrijden alweer, zeg maar. Ja, zie je het al voor je? Ik heb er gewoon weer zin in, dus het kriebelt gewoon weer, dus ja. Buien en zon, soms ook pittige buien met hagel en onweer, wisselden elkaar in rap tempo af vandaag. En het was stormachtig met zware windstoten tot 100 km per uur. Vanavond en vannacht is het iets rustiger. We hebben nog wel af en toe een enkele bui, maar het is ook lange tijd droog. En de wind neemt af naar matig uit het westen, bij minima rond 5 graden. Morgen hebben we ook te maken met enkele buien, afgewisseld door droge perioden en zon. Maar het waait een stuk minder hard dan vandaag. De wind is morgen vrij krachtig uit het westen en de maximumtemperatuur komt erbij ook iets hoger te liggen rond 8 à 9 graden. Dan hebben we begin volgende week nog altijd buiig weer. Het is wisselvallig met een noordwestelijke tot noordelijke stroming, waarin steeds wat koudere lucht wordt aangevoerd, want we beginnen op 9 graden, maar aan het einde van de week zakt de temperatuur naar 6 of 7 graden. Wel wordt het dan aan het einde van de week allemaal wat droger. Tot zover Zeeland Nu. Zometeen een overzicht van het nieuws van de afgelopen week in Zeeland de Week.